Voor de 30ste keer stiet Nijlaan op Piskemandi in het teken van de Frieske muziek. Het festival iPop is met zo'n 2500 bezoekers nog heel niet bot populair. Gewoon komen er al van het begin. Ik heb ook bij weer de eerste vergaderingen geweest. Het idee in ons team in om te zetten naar het eerste festival. Wat is nou het verschil tussen de eerste keer en de 30ste keer? Nou, de professionaliteit, de grutskaders. De manier waarop het georganiseerd is. Die vroeger wat liefster, hè? En dan weer het in de maand zelf, dan weer het altijd heel druk. En nu is het die tent erbij bij en nu ben die grote tent daar verder op er ook bij komt. Het zit nog voor het eerst dat die zo groot is. iPop is dus grutter geworden. Maar dat betekent net dat de sfeer ik verloren is. Hier als je weer bent, krijg je het gevoel weer dat het lekker is in donker is. En ja, net moeilijk, gezellig. Dat orenfestivals graag meer mensen loeken willen, hoegt dat in Nijlaan net bevast. Ons doel is net om te groeien. Wij willen het Fries deel zetten en stimuleren en motiveren. Dat is ons hoofddoel. En dat er meer mensen bij willen is altijd welkom. We kennen uitbreiden, dat is van alles mogelijk. Maar we vinden het ook heel wichtig dat we rond te blijven houden. Dat mensen gewoon een beweging kennen en vrij van tent naar tent rennen kunnen. En wils net elke niet de Frieske muziek waarderen kan, denkt de organisatie al aan het volgende jubileum. We hebben het dorp achter ons en die willen erachter staan houden. En als de jeugd en als de ouderen en dat iedereen blijft komen, dan blijven wij gewoon nog 30 hier bestaan.